De 29e editie van Oeral giet de skiëtnis in als de koudste eer. En dat wie juist er op de slotdag op het Griene Strand echt duidelijk te zien. Op de traditionele afsluiting met muziek en doens geen t-shirts of kwarte broeken, maar dikke jassen en sjaals. Ik kom hier 17 jaar in een hele koude Oeral. En gisteren was dan zit je bij het theater en dan word je gelijk helemaal ondergeregend. En dat is toch wel heel jammer. Troch de Hudde Wien en Rijn konden 4 voorstellings net troggen. Dit zorgde voor een flinke kostenpost. Creatief directeur Joop Mulder spreekt likwijls toch van een succesvolle editie. Waar wienen er 55.000 mensen op het eiland en zitten haast alle voorstellings vol. We hadden een beetje pech met het weer dit jaar. Het was de koudste Oeral tot nu toe. Maar het publiek is erg enthousiast. De voorstellingen zijn heel gevarieerd en erg mooi. Het leuke is ook dat de voorstellingen heel verschillend bekritiseerd worden. Dus de een vindt het prachtig en de ander vindt het niks. En dat is inherent aan een goed festival. Vooral de voorstelling Master en Margarita van Theater wie nevens de kenners net goed genoeg. Maar kritiek kwam ook van Mulder zelfs. Hij helle flink uit naar de PVV. De partij van Wilders vindt Oeral een linkse hobby en wil geen subsidie meer aan aan cultuur. Belachelijk, zo vindt Mulder. Wij verzorgen wel een economische impuls van ruim 30 miljoen. Daar zit meer dan 4 miljoen subsidie in wat naar Den Haag gaat. We krijgen er 4 ton van terug. En dan gaat zo'n nare PVV, die gaat lopen blazen van linkse hobby en het kost alleen maar geld. Flauwekul. Het politieke stekspel zal de beziekers een worst wezen. Zij doen ze om warm te blijven na een week cultuur en gezelligheid. Mooie feest gehad? Ja, de hele week. Het hele eiland over. Ja, beste Kein hier, elke avond. Nou, ik ben een beetje Oeral moe geworden bijna. Het horen hier viert Oeral zijn 30-jarig jubileum. Dat staat in het rand van het landschap en de binding die het festival had met Skilge.